Staatssecretaris Sabot bezoekt ministerraad. Staatssecretaris Zsolt Sabot is op Curaçao en hij bezocht de ministerraad op woensdag 9 april, gisteren dus. Hij heeft een werkbezoek gebracht en hij feliciteerde in eerste instantie de heer Pisas met de overwinning tijdens de parlementsverkiezingen. En Pisas gaf aan dat vooral factoren speelden, zoals de communicatiecampagne, die heel belangrijk was voor de partij. Verder hebben de twee gesproken onder meer over de waardeketen voor de productie en distributie van groene waterstof. Ook is er ingegaan op geopolitieke kwesties en werd besproken hoe de landen binnen het Koninkrijk der Nederlanden met elkaar kunnen blijven communiceren en kijken wat er afzonderlijk nodig is voor elk land. Ook werd er gesproken over de landspakketten die in 2027 worden afgerond. En zijn er gesprekken gevoerd over de manier waarop Curaçao zal omgaan met de staatsgaranties die in het afgelopen jaar vervallen zijn. Heel veel onderwerpen dus. En Sabot zal nog meer bezoeken brengen vandaag op Curaçao. Vandaag en morgen. En morgen in Excelsionaal hebben we ook een